Het waren er bijna 1000. De betogers in gele hesjes lieten afgelopen zaterdag van zich horen in Maastricht. Nou, we gaan natuurlijk proberen om wat te veranderen in ons landje. En er is veel te veel armoede. Ik probeer hier iedereen op een leuke en vreedzame manier een stem te geven om te laten horen dat we tot niet meer zo heel erg tevreden zijn hier in Nederland. In heel Nederland moet het systeem veranderd worden. Het systeem in Nederland is verkeerd. De mensen moeten veel te lang wachten voordat er eens wat gebeurt. En we hebben totaal niks meer te zeggen. Ik kom onze buren van Nederland steunen, omdat zij ons altijd komen steunen aan de grens tussen Stijn en Maasmechelen. En ik kom nu hun steunen op de hoop dat zij ons, bij een paar maanden gaan wij ook een grote mars doen in Brussel. En dan hopen we dat zij ons komen vervoegen. Laat je niet provoceren, die gaat op, naar plein 92. Wij redden ons wel, ik ben 72. Mijn tijd zit het wel uit. Maar onze kinderen die krijgen steeds meer ellende. Pas een huis gekocht en nou blijkt dat ze dat geld er weer af willen halen wat ze normaal van de belasting terug kunnen krijgen. Waar ben je dan mee bezig? Er zitten zonnepanelen op dak. En eigenlijk kunnen ze die helemaal niet goed gebruiken, want dan moeten ze dat weer opgeven aan de belasting, omdat er te veel stroom afkomt. Ja, waar praat je over? Onroerende zaakbelasting voor hun wordt hoger, omdat ze zonnepanelen op dak hebben. Ja, ook zo. Het lijkt toch nergens op? Wij demonstreren in België omdat wij worden uitgelachen in ons gezicht. Wij moeten steeds besparen en bezuinigen. En van een klein loontje van €1400 moeten wij blijven afgeven. En echt 2 dagen later komen wij te horen dat burgemeesters bij ons ook recht hebben op een oprotpremie. Net gelijk dat ik gisteren een artikel heb gelezen dat bij ons de politiekers, als die een vergadering bijwonen, krijgen zij €150 per vergadering. Dat is een veelvoorde omhoog getrokken naar €210 per vergadering. En dan heb ik zoiets van, dat is even €60 opslag. En wij moeten altijd maar afgeven. Het is niet juist, het klopt niet en het mag niet. Dat was het dus donderdag.